naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista. Fools. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Away! Die is Brik op Lyrica. Ik is Geista Black. Welkom bij Brik op Lyrica. Als het de eerste keer is dat je reeds was, welkom terug. Nee, welcome back. Yo, ik neglect my reactions, but this is what I love doing. I haven't had a lot of time. Maar ons is hier, ne? Ons is hier. Als je nog subscribe bent, please feel free to subscribe hier at the bottom. Ons op pad naar 8000 toe. Ne? Ons amper dag. Zien 7, 8 nou. So 200, dat is daar, ne? But thank you for all of you that subscribe, ne? En jullie weten, mijn radio Eerste Rivier. Dat is waar we het gaan. Voor onze artists. Ik zie in die weekend. Dus zie je naar die SAI, bij die Metro FM Awards. Hip-hop is meer een categorie aan, ne? Nou, ik verstaan nou. Dat is waar mensen altijd die fout maken is hier hip-hop als een muziekgenre voor te stellen. En dat is niet een muziekgenre, het is een culture. Rap is different. Ne? Rap komt van hip-hop af, maar dat is die hip-hop tiny. Rapperij niet. Ne? Right, so wat ik wil zeggen is, daar halen Metro, die radiostatie Metro FM, hulle hebben hier met alle awards. Hulle het wat hulle gemaakt? Hulle rap, hip-hop, rap afgehaald. Right? Ons is welkom daar niet. Hoekom zal het daar wel wees? Ons is welkom waar? Is hij bij PHE Awards, ne? Public Health Awards. En in PE Hip Hop Awards. Hij is ons waar ons is. Hij gaat ons nooit bij onze tafels toelaten. Ik zet maar daarbij in zodat jullie net een beetje context kan krijgen. Dat is voor Radio Eerste Rivier, onze radiostaties. Die andere radiostaties gaan niet onze muziek spelen. Daarom zeg ik willen aan elkaar van die in. Ja? Meer dan 1 miljoen per dag is er naar Radio Eerste Rivier. Zo tip in. Ne? Tip in bij Radio Eerste Rivier. Ik heb al klompje gezegd waar je het kan krijgen. Op je app, daar is een app. Play Store op je iStore. Dan is er een website. Dan is er TikTok. En dan is er Facebook. Doe wat ik voor jullie zeggen. Vandaag reageer ik dus op Juice. Juice is een zanger van die Oorskaap. Ne? Een zanger van die Oorskaap is wat ik weet. Ne? Want ik heb die snippet gezien en behind the scenes gezien. Van die ene, zo'n paar weken geleden. Van die ene, ne? Featuring Sasso Flit. En Saan, hier zijn mensen. Ne? Zo ik zei hij verkeerd, maar oké. Ze die beat gemaakt. En ik weet Teasy van die Wellington. Wellington is een van die warmste plekken hier in Zuid-Afrika. Is niet die andere kant, ne? Maar ik heb familie, klompje familie in die wax, ne? 45 graden per dag, ne? Elke dag, hier 10 o'clock. Aan, als het nog 45 graden is. Jullie weten dat in de dag was het 500. Zo, Teasy is vandaag, nou, dat is waarvan ik praat. Saan? Sasso is van PE niet. Ja, heb me met dat in. Ik weet niet van waar Juice is, maar ook Oorskaap. Daarna hadden we Six. En dat hulle bro aan die pad van die wax. I'm just saying. Ik weet dit is een positieve ene. Dit is een positieve ene. Soms naam is Survive, ne? Yo, Six. This you? It's double in. Son. He's side. Die bro is Karel, ik kan ze maar zien. Hij gaat oor survival met die bro. Man. Son. Hoekom is Rap zo lief vir stukkende gebouwen? Huh? Ik moet net survive met die opties wat ik heb. In een fase met drama. Ja. In mijn respect. Ik ga survive. Sarah Teasy. Orokop op je nee, brada. Ons weet waar we gaan die. Survive. Want het is nog niet te laat. Vader, alsjeblieft. Jere mami wo dat ik kan zien. Ik kan er van die duivel voor mij verdedigen. Dan gaas liefde in die straat. Als mensen haat mekaar. Daar is die liefde in die straten voor jou. En kijk hoe we dalen oors mekaar. En funny enough, oors we dalen mekaar. En die government doen het. Voor mij verdedigen. Dan gaas liefde in die straat. Als mensen haat mekaar. Vader, alsjeblieft. Jere mami wo dat ik kan zien. Ik kan er van die duivel voor mij verdedigen. Dan gaas. Die plannen van die duivel wil mij verniel. Hij doet het al reeds. Sasso Fleet moet altijd week. Sasso, ik heb liefde voor jou. Dat is de tweede video wat ik zie, Sasso week. Ja, nee, waar je bij een moordtoneel. Ah, Sasso, een policeman.
Hier Sasso alweer, bra, wat schoonmaak. Sien, Sasso frit week, bro. Kijk wat sê Sasso veel. Kan Sasso sê, hey, ik moet week. Nou, jylle wat hy wil weekie. Ja, mijn leven nog meer, dat is wat ik voer in het. Ik zorg altijd dat elke was die per boodschap is. Dis waaroor het gaan met die, bro. Ja, elke vers moet 'n dieper boodskap hê as die vorige een. Mijn leven nog meer, dat is wat ik voer in het. Ik zorg altijd dat elke was die per boodschap is. Online ik hier dan blij die muziek achter. Level up en I refuse to suffer. Als die padloon niet wordt, dan praat ik samen met God. Als ik val, dan zeg ik, ja, dat tel mij op. Kan niet staat maken op mijn eigen kracht. Voeten zijn niet dieren, kan niet buiten wachten. Kan nie staat maak op jou eie kraggie. That's one. Kan nie staat maak op jou eie kraggie. Voet is in die deur, ek is amper daar, ek is amper in. Ek wil nie buitekant toe gaan, terug gaan nie. Vang die boodskap. Vang die boodskap. As ons vlet, ons vang het, bro. Kan niet meer afraid wil wees. Weer dat ik me meer beginnen Bijbel lees. Alleen denk ik stak maar blij beweeg. Drouwig aan het skinneren. Alles is ik wel, maar nog once ga ik bad vullen. Sê die man nie. Wil wees. Weer dat ik me meer beginnen Bijbel lees. Alleen denk ik stak maar blij beweeg. Drouwig aan het skinneren. Alles is ik wel, maar nog once ga ik bad vullen. Gooi me voor die valve, dan fiets ik zijn bazielen. Pas op. Sy dink sy laat my verdala. Ek kry gewoon fiets die kant, nee. Basie hulle wolfpak, nee. Die dink sy gooi my van die wolwe. As jy my van die wolwe gooi, dan sy gooi my actually na goeie mense toe. Verstaan jy nou? Ek het as 'n way om te survive. So maar met Basie hulle die wolfpak. Manne van die Weskus. Kan me niks vertellen wanneer ik slaap. Ik weet wat de scherse lijkt zodra het begint donker raakt. Terug in die skade weer. Ik moet voor die straat, ik kom beraden. Geen val ik nou en staan ik weer. Oeh, even though I fall now. Gaat weer opstaan, hè. Dat is hoekom ik voor die straten kan berading gee. Sy so flit altyd 'n positiewe boodskap. Survive met die opties wat ik heb. En hoe vaas aan mijn dromen. In mijn respect, ik ga survive. Anders nog niet alleen. Vader, alsjeblieft, Jere, mami, op dat ik kan zien. Die plannen van die duivel wil mij verdedigen. Gedankt als liefde in de straat, maar als mensen haat mekaar. Vader, alsjeblieft, Jere, mami, op dat ik kan zien. Die plannen van die duivel wil mij verdedigen. Gedankt als liefde in de straat. Lieve Jere, ons handen vast. Sorry dat ek lag met die broesaan. Ek gaan nie die act op jou goed mee nie. Nee, maar ek kan man sy kop sier. Maar se kind, als is 'n gejag na wind. Ek weet die sing glad die pad die straat maak blind. Relax, ontspan al net asem in. Teaching. Dit is waarom hulle kyk na hom, né? Leadership. Ek so by op my knie sal gate in. Die way ek van op my knie ek wil my vader vind. Want die geveg is 'n spirit is jy aardse ding. Is 'n spiritual battle my ma se kind. Dis ook Ah, sê die man dit. Dis net ons dink net, okay, dinge se kan nie van hy kan nie ophou drugs gebruik nie. Nou dink ons net, nee, hy verstaan jy nou, hy kan nie ophou sypie. Hy kan nie van 'n spiritual ding. kom, die gedagte moet jy reg kry, want in die oë van die mens gaan jy sleg bly. As jy met my back to back sê, of as jy met my omdat ek kan rap met my back sê. If I'm wrong correct my the best way. As ek verkeerd is gaan jy my reg wys of as jy net die van wanneer ek 'n week by. Oh, is Lukia, kom ons sê man. Ek dink seker geskiet in uit Den Haag of iemand dorp. Ja, uit Den Haag, ek dink so. Né? Ah, hey Luke. Kontrek my, jy moet wegbly want jy is nie met my. Ek protek Dis mos Luga se lei. my met gebed sê. Geloof is die kragtigste, want in die vlees word ek besoek deur die Satan se. Maar wie die wat is die pragtigste? Die God wat ek kan bid is die almagtigste. Kyk hier. Die way van Satans, né? Satan se kan ryp met kragtigste. Luister. As word bending. Geloof is die kragtigste. Luister. Geloof is die kragtigste, want in die vlees word ek besoek deur die Satan se. Maar wie die wat is die pragtigste? Die God wat ek kan bid is die almagtigste. Alsjeblieft, Jere, mami, op dat ik kan zien. Die plannen van die duivel wil mij verdedigen. Gedankt als liefde in de straat, maar als mensen haat mekaar. Vader, alsjeblieft, Jere, mami, op dat
ik kan zien. Ik kan er van die duivel voor mij verdedigen. Dank liefde in die straat. Lieve Heere, ons handen vast. Oké, so Kido Blik is die Anna Bra en dan Lou Gassel, ja. Ne? Dan weer Frederiks. Nice, as nice as man die in die muziekvideo's zien. Dus dan wie is allemaal betrokken hier, ne? Zo introduce mensen naar andere mensen toe. Yo, Six. This you? Nice beat wat Six gemaakt heeft. Weer eens een positieve boodschap. Survive. Ja? Sweet, dus allemaal een nice story. En ons kan het oor doen. Dus allemaal een different survival story. Even though al die stories hetzelfde is. Nicely done. Die link van die track is hier onder nie. Alles wat ik drop. Als ik een reaction doe, ik ga altijd die link in die description section gooien. Dan vergeet je subscribe, leave a comment en een like. Tijdens dat we dit break op de Keister Blik. Stay black.